had ze niet goed verstaan. Maar verder was het. Ja, ze moeten allemaal weer even bijgewerkt worden. We zijn al vanaf vanmiddag bezig. En nu moeten ze allemaal bijgewerkt worden. We hebben hierna nog een ronde. Dan mogen ze nog allemaal een keer in de make-up. Dames en heren, Miss Friesland 2011. Wie Friesland zal gaan vertegenwoordigen bij de Miss Nederland verkiezing op 2 juli van dit jaar is geworden Miss Marianne! Marianne, we gaan je... Kijk eens. Wat gaat er ook echt gebeuren? Nou, ik dacht, dit is een droom. Ja, het voelt net als de werkelijkheid. Het is gewoon, ja, net een... ja, ik ben nog net, ja, erbij eigenlijk. Nee. Ben je er wel blij mee, toch? Ja, ik ben er helemaal blij mee. Ja, dat zeker, ja.